Goedenavond, dit is Zeeland Nu. We praten hierbij over het laatste nieuws uit Zeeland. De afvalproeven in Goes zijn klaar. Sinds april 2025 moesten inwoners op 6 plekken anders met hun afval omgaan. Wat het belangrijkste eigenlijk is dat een groot deel van wat er in de grijze kliko belandt, dat het daar eigenlijk niet thuis hoort. En dat is jammer. Dus daar gaan die proeven over van hoe kunnen we dat nou anders doen. En wat hebben inwoners ook nodig om ons daarbij te helpen eigenlijk. In Oud-Sabbingen moesten inwoners PMD inzamelen met een rolcontainer aan huis. Restafval brachten ze tijdens de proef naar een ondergrondse container in de buurt. Qua hygiëne-oogpunt is het niet bevallen. En dat is een woord wat je wel heel veel hoort. Dat de mensen blij zijn dat de proef klaar is vanwege hygiëne-oogpunt. Wat viel er te zeggen over het restafval zelf wegbrengen? Op zich het wegbrengen geen probleem. Alleen het verzamelen van het restafval is een probleem. En hoe heb je dat dan opgelost? Ik heb zelf een kunststofbak gepakt. En daar zoveel verzameld dat je dan de 60 liter hebt. En dat je die weg kan brengen. De gemeenteraad van Goes beslist later dit jaar over het nieuwe afvalbeleid wat vanaf 2027 ingaat. Kinderopvangorganisaties in Zeeland hebben speelzand voorlopig in de ban gedaan. Uit onderzoek van het AD bleek eerder deze week dat in sommig gekleurd speelzand asbest zit. Kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen schrijft aan de ouders dat alle speeltafels waarin met het zand gespeeld kon worden zijn afgevoerd. Kibeo laat weten dat ook daar al het speelzand is opgeruimd. Een spannende dag morgen voor de Zeeuwse sporters. In Theater de Mythe in Goes wordt bekendgemaakt wie de beste sportman, de sportvrouw, de sportploeg, het sporttalent en de beste aangepaste sporter van 2025 zijn. Voor het eerst is er ook een thema. Tijdens de hele avond is er aandacht voor vrouwenvoetbal in de provincie. Iedereen kon vorige week zien hoe Mathieu van der Poel in Hulst geschiedenis schreef. Behalve Melissa Steyaert. En dat terwijl ze zo dichtbij was. Het platform, het rolstoelplatform was via het park niet te bereiken door de modder. Heb je de wedstrijd wel gezien? Vanuit de tent op schermen, maar niet langs het parcours. Nee, helaas. En er bleken meer obstakels te zijn. Een tent op hoge vlonders zonder oprit en een rolstoeltoilet een paar straten verderop. De organisatie laat weten juist een hele reeks maatregelen te hebben genomen voor een goede toegankelijkheid voor rolstoelers. Die zijn ook allemaal toegezegd inderdaad. We hebben per mail bevestiging en beloftes gehad dat er aanpassingen waren die we van tevoren aangekaart hebben. Alleen uiteindelijk op papier is het toch iets makkelijker dan in de praktijk. En kon ik de organisatie helaas niet bereiken het weekend. Voor een volgende keer raadt Melissa de organisatie aan om een ervaringsdeskundige in de hand te nemen. Dat je echt even het parcours samen doorneemt en dat je kan zeggen van nou daar is nog een puntje qua verbetering. En ik ga ervan uit dat het geen onwil is, maar gewoon onwetendheid. Dus dan denk ik, bundel je krachten samen en ga met iemand op pad. Zodat het in orde is voor iedereen. Hulstenaren, wat heerlijk om u hier allemaal te zien. En laten we eerlijk zijn, wat is het toch ook heerlijk om mij te zien. Hè? En dat zo kort na dat prachtige wereldkampioenschap veldrijden. Dat Hulst, dat Zeeland zo prachtig op de kaart heeft gezet. Hè? Een evenement wat er zelfs voor heeft gezorgd dat jullie eigen burgemeester zich een keer verlot heeft aangekleed. Ja. De actualiteiten en politici werden dit weekend weer op de hak genomen tijdens de 43e editie van het Buurtredenen in Hulst. Hugo de Jonge was een dankbaar onderwerp. Als je al naar die schoenen kijkt, dan denkt het toch, wat een nuchtere Zeeuw. 5 voorstellingen trekken dit weekend meer dan 2000 toeschouwers. En het is elke keer vol een bak. Wij vinden dat geweldig. Dat is een teken dat het leeft. En Hugo de Jonge, die hoeft zich volgens de schepper niet beledigd te voelen. Want als je vernoemd wordt, is leuk. Of misschien niet leuk. Maar als je niet vernoemd wordt, dat is nog veel minder leuk natuurlijk. En ik zeg altijd, wie de lelijke schoen past, die trekken hem aan. We hebben geweldige 3 weekenden in Hulst. Vorige week het wereldkampioenschap cross. Debuut. En volgende week carnaval. Ja, het kan niet op, hè. In Hulst. Hulst bruist.
Het was vanmiddag zacht lenteachtig weer, want we hadden te maken met veel zon. En daarbij hadden we soms ook best wel brede opklaringen, zoals hier bij Ierseke, een blauwe lucht. Maar af en toe kwam er ook wel wat bewolking voor, zoals wat sluierbewolking of wat hogere wolkenvelden. Dat was hier wel te zien in Kwaardendamme. En ook in Vlissingen zagen we die hogere wolkenvelden. Maar dat maakte niks uit voor de zon, want die had duidelijk de hoofdrol en we konden er even van genieten. Vanavond en vannacht is het rustig met een zwakke zuidoostenwind en minimumtemperaturen van 4 tot 6 graden. De lucht is iets vochtiger en dat betekent dat er vooral op de weilanden en de polders wat verder de provincie in kans is op een enkele mistbank. Maar ook morgen hebben we een dag met veel zon, waarschijnlijk minder sluierwolken dan vandaag nog. En daardoor wordt het ook morgen een hele aangename dag met maxima rond 10 graden en een matige zuidoostenwind. Later op dinsdagmiddag krijgen we ook al de eerste regen. En zeker ook op woensdag en donderdag hebben we echt wel druilerig regenachtig weer. Temperaturen erbij liggen tussen de 8 en 10 graden. En tot zover, volg ons online voor nog meer Zeeuws nieuws. Nog een mooie avond voor u en graag tot morgen.